Heren, welkom. Jij welkom terug. Nou ja, goed. In de vorige aflevering hebben we het natuurlijk gehad over hoe het tot stand is gekomen. Hè? Dus waar hebben we het over? Over de handreiking. Voor ons voelt het natuurlijk heel normaal om nu weer door te gaan. Maar het zijn natuurlijk echt wel twee losse afleveringen. Ja. Dus vandaag en nu gaan we het dus ook hebben over hoe we dat in de praktijk gaan gebruiken en wat we gezien hebben. Zou jij misschien heel kort eventjes voor willen stellen? Ja, mijn naam is Jaap Frans. Ik ben founder en managing director van Systemation. Wij zijn al 20 jaar werkzaam in het data management vak. Tegenwoordig natuurlijk data en AI. Onze propositie naar de markt is dat wij oplossingen leveren en ook implementeren bij hele grote enterprises. Ze doen echt de plumbing. Al veel jaren. En sinds een jaar of 2 is ook steeds meer datastrategie opdrachten. Omdat we met die kennis van de inrichting heel goed onze klanten kunnen adviseren weer hoe het aan te pakken. Ja, jij weet exact hoe het eraan toe gaat in de praktijk. Ik zie heel veel, zullen we zeggen, ook achter de schermen bij grote bedrijven. Banken, verzekeraars, retailbedrijven. Dus die kennis en wat ik daar heb gezien, kon ik ook heel mooi meenemen in de groepen die we hebben. De groep is heel divers. We hebben een core team van 6 personen. En allemaal met een eigen invalshoek. De ene bij een grote dienstverlener. Sommige mensen uit de praktijk werkend bij een organisatie. Dus dat maakt het heel leuk. Mooie verbreiding dat ook. team te werken aan een document. Want want hoe heb jij dat ervaren, het werk aan het document? Ja, superleuk. Ja, super. We zijn met een wat grotere groep gestart in eerste instantie. Ik denk dat die even een beetje te groot was misschien wel. Want dan is het ook wat lastiger om goede afspraken te maken. Agendas zijn ook wel vaak vol. Dus dan met zo'n grote groep een moment vinden om alles met elkaar door te spreken is soms wat lastig. Maar uiteindelijk doorgaan met een core team van 6. En ook gezegd, we gaan agendas blokken. Structureel tijd maken. Tijd maken. En Henk heeft daar de rol in gepakt om ons daar allemaal bij te slepen. En ook vol te houden om de sessies goed te plannen. En de regie te pakken over de inhoud. Dus dat was een mooie exercitie. Daar zijn we blij mee. Maar goed, we zijn nog niet klaar. Hè. Maar net begonnen natuurlijk. Hè? We hebben nu een eerste versie, zullen we zeggen. Ja, precies. Het is uiteindelijk echt een eerste versie. Ja. En het was wel heel leuk om te doen hoor. Als ik toch nog een stukje reflecteer. Om dat aan te sturen met z'n allen. Gewoon iedereen die zijn of haar energie bracht. En kennis. En inhoud. En achtergrond. Het is gewoon heel erg leuk om te zien. En daarom hebben we ook die focus in het stuk voor de toepassing, echt voor de business. Echt voor mensen die er wat mee, echt het praktische zit er wel echt in. Want dat het geen papieren tijger is, zoals ik al eens eerder gezegd heb. Maar dat het echt iets is waar je wat mee kan. Ja. En dat is een prachtig mooi bruggetje. Want wat kan je daar eigenlijk mee? Ja, dat is natuurlijk eigenlijk, denk ik, wisselend per organisatie. Er zijn natuurlijk bedrijven die hebben al lang al breed een hele uitgedachte data- en AI-strategie opgesteld. Dus dan komt de handreiking meer als een toets, denk ik, van staan daar nog dingen in die ons triggeren van daar zou ons rapport of ons strategiepaper wel mee kunnen verbeteren. En sowieso zeggen we, als je er eentje hebt, hou hem ook bij. Dus regelmatig checken van is die nog valide. Dat gold eigenlijk al voor een datastrategie, maar AI-strategie geldt dat nog meer. Er zijn bedrijven die al om de 6 maanden hun AI-strategie weer toetsen. Maar goed, de grote enterprises die hebben dat allemaal natuurlijk al lang en breed uitontwikkeld. Maar het middensegment, de small medium enterprises en daaronder komen vaak wel tegen dat ze dat niet expliciet op papier hebben gezet nog. Ja. Dus er zit het meer in de hoofden van mensen. Ja, en dan worstelen ze op een gegeven moment ook wel met keuzes maken en met investeringen van wat willen we ermee bereiken? Iedereen wil data gedreven gaan werken. Wat betekent dat in de praktijk dan eigenlijk voor de projecten die je doet en de verbeteringen die je wil doorvoeren?
Ja, wat ik dan wel eens gezien heb in de praktijk is, zeker als het misschien iets minder ruimte is, of wel ruimte is, maar het niet heel groot en breed wordt opgezet, is dat dat je bijvoorbeeld een dat je niet echt met een datastrategie werkt, maar dat je wel een visie hebt opgesteld, bijvoorbeeld voor één pilaar van een organisatie, voor één stuk. En dat je dan bijvoorbeeld diverse projecten neerzet, uitwerkt. En wat ik heel erg merk dat het werkt in de praktijk, is dat je dan ambassadeurs, of eigenlijk in eerste instantie zijn dat mensen die de pijn voelen van het probleem of de verbetering waar het behoefte aan is. En als je die mensen, die ambassadeurs, daarmee samenwerkt bijvoorbeeld in die projecten. Dus per project bijvoorbeeld een ambassadeur of daarmee samenwerkt. Dat werkt heel erg goed, omdat je dan die ambassadeurs, als ze enthousiast worden, als je resultaat komt, die trekken weer de mensen om zich heen mee. Ja. En die trekken weer de ring daarop buiten weer mee. Want uiteindelijk is een datastrategie iets wat je hoog over neerzet. Maar uiteindelijk komt zoiets wel in de operationele stuk terecht. Ja. En die ambassadeurs opereren die op tactisch niveau. Ja. En dat is wel heel mooi als je dat ziet, als je dat voor elkaar krijgt. Dan heb je dus strategisch soms de beelden, de gesprekken gehad. Dan werk je dus op tactisch niveau met de mensen. En uiteindelijk komt dat dan in het operationele werk van iedereen terecht, die verbeteringen die je doorvoert. En dan proef je soms dat enthousiasme als je succes hebt. Zeker op het gebied van bijvoorbeeld datakwaliteit. Dat is natuurlijk ook een onderdeel, iets wat onderdeel kan zijn van je datastrategie. Zeker als je bijvoorbeeld bij datakwaliteit is dat wel een heet hangijzer. En als je daar verbeteringen in doorvoert, of als je daar van meerdere plekken waar dezelfde gegevens worden geregistreerd gaat naar één plek, zulke soort veranderingen die hebben best wel impact op de operationele kant. Ja. Maar je vroeg het zelf aan ons eigenlijk, wat heb je eraan in de praktijk? Wat zie je ermee dat het waarde gaat opleveren voor organisaties die dat stuk dan lezen? Maar ik zou eigenlijk een oproep willen doen naar jouw luisteraars, dat als ze het stuk hebben gedownload, als ze ons dan feedback willen geven, of het een zinvol document is geweest wat ze hebben kunnen gebruiken en toepassen. Dus die feedback vinden wij eigenlijk wel heel interessant. Dus we gaan in januari nog wel een follow-up voor de DAMA vrienden en deelnemers organiseren om wat terug te horen. Maar mochten er organisaties zijn die het gedownload hebben en het al bekeken hebben en toegepast, laat het ons weten. Want dat is voor ons weer leuk om te horen. Ja, en als iemand toch heel geïnteresseerd is of een specifieke datastrategie heeft van zouden jullie die een keer willen toetsen of wat dan ook? Ja. Ik denk dat we dat zeker kunnen organiseren, dus ook misschien dat erbovenop. Aan de ene kant hebben wij misschien een behoefte of een wens, of we waarderen het als mensen hun expertise toepassen en ons misschien nog enkele pointers, zoals je zegt, meegeeft. Maar andersom ook willen we dat natuurlijk ook andersom doen. Dus mocht er iemand zijn of een bedrijf zijn die daar behoefte is, dan kunnen we vast wat plannen. Als team een keertje langskomen om even te sparren met... En op de Dama NL website zit er een stukje dat gaat heten werkgroep datastrategie. En daaronder staan ook de e-mailadressen of hoe je contact met ons kan zoeken. Dus, ik weet zeker dat de mensen jullie ook wel gaan vinden. En wat ik eigenlijk heel erg grappig vind, wat hier een beetje ontstaat, althans wat ik dan even zie van een afstand, is ik zie hier een groepje die bijna een soort van datastrategie heeft ontwikkeld, alleen dan het document zelf. En die zoekt nu zijn projectgroep. Met de mensen om te helpen om het beter te maken. Net als dat je in de organisatie, nadat je je strategie klaar hebt, eigenlijk op zoek gaat naar die champions die je net benoemt. Ja. Dus dat vind ik wel heel erg grappig om dat parallel nu even zo hier aan tafel te zien. Dus dat zit zeker een parallel aan. We hebben elkaar ook wel gevonden hoor, in de werkgroep, zullen we maar zeggen. Het is ook wel echt leuk om met de inhoud bezig te zijn. En ook leuk om allemaal die gedrevenheid te hebben. Gefocust op een doel, wanneer we iets af moeten hebben en dat dan... En dan ook gewoon fixen. Ja, en het vakgebied is zo mooi, hè? Dus zo in de ontwikkeling. Ja. Zeker nu met de golf van AI eroverheen, die weer druk legt op het data management en de data governance. Dus we zitten wat dat betreft een heel mooie ik voel hem ook periode. Ja, ik zie het ook echt als een
als een toegevoegde waarde, dat hele AI, waar we over gesproken wordt en waar je hele LinkedIn vol van staat, dat vind ik een beetje vervelend. Maar ik zie wel dat het echt heel erg helpend is om eindelijk nou eens een keer tot de kern te komen van oké, maar dan moeten we ook wel zorgen dat de dingen op orde zijn. Ja, want anders hebben we helemaal niks. Stiekem is dat AI weer een breekijzer voor hetzelfde doel. Hè? Ja. Jij benoemt datastrategie, AI-strategie. Ja. Uiteindelijk is wat heb je nodig voor een datastrategie of een AI-strategie? Bijna altijd dat de basis op orde is. Ja. En breng die op orde voor je doel, voldoende voor je doel. Ja. En dan kun je al een hele hoop doen. Nee, dat zie je dus echt, hè, dat AI daar een drijvende kracht achter is. En dat was een aantal jaren geleden, was dat bijvoorbeeld self-service BI. En vroeger werden de rapporten ontwikkeld door een BI Competence Center. Die werden aan de businessmensen gegeven. Ja, die moesten maar op vertrouwen dat het goed was. Ja. Toen kreeg je op een gegeven moment de slag dat ze zelf met die data aan de slag wilden. En toen kwam ze tot de conclusie, die data is eigenlijk helemaal niet goed genoeg. Ja. Dus nu heb je weer zo'n golf met AI. Je kan geen goede resultaten boeken als het fundament en de data daar niet op orde is. Tot de kern eindelijk. Ja. Heb je daar misschien een mooi voorbeeld van bij een bedrijf waarmee je misschien voordat je met een datastrategie aan de gang was en daarna dat die geïmplementeerd was, wat je daar misschien tegengekomen bent? Ja, we zien dat zeker bij de grote enterprises toch nog altijd 80% van de AI-pilots niet succesvol tot implementatie komen. Althans, dan zijn er wel goede ideeën, maar het operationaliseren kost te veel. Dus wat we nu met name zien, is dat organisaties zich ervan bewust raken van, we kunnen ook niet alles tegelijk. En fundamenten neerleggen voor data is belangrijk, maar we moeten weer terug naar de waarde van de initiatieven. Dus value first en AI second, zullen we zeggen. Eerst nadenken, heb ik een goede use case met een business case en dan daarmee aan de slag. En dan bij wijze van spreken de datakwaliteit aanpakken voor dat domein waar je die use case op loslaat. Hè. Dus je hoeft niet alle datakwaliteit door je hele landschap overal op 5% hoger te krijgen. Want dan heb je die businesswaarde niet. Je moet toch uitgaan van een goede use case. Die hangt aan een capability in je datastrategie die je wil verbeteren. Dan kom je tot een use case. Dan kom je met een goede business case. Dan kom je tot een dataproduct. Dat dataproduct heeft weer datasets nodig. En zo pel je dat af. Dus die waarde eerst en die waarde volgen eruit halen. Dat is maar nadrukkelijk wel wat ik zie in praktijk. Dat een omslagpunt is. En dat zie je ook op de CDO-congressen. Daar wordt waardegedreven ontwikkelen nu wel omarmd. Dat is natuurlijk logisch. CDO wordt gevraagd wat heb je voor me opgeleverd? Als hij alleen maar aan de plumbing bezig is en je ziet hem niet, dan Directeur data, die moet zorgen dat net als hoe je HR-administratie op orde moet zijn, moet straks gewoon je data-administratie op orde zijn. Ja, en daar wil ik nog wel iets over roepen, dat op orde moet zijn, wat je nu eigenlijk ziet. En dat hebben we dan eigenlijk ook wel weer ingebracht in de datastrategie paper. Dat is denk ik wel leuk, want dat zien we niet overal in de datastrategie nog terugkomen. Dan hebben we het over de governance. En we hebben het heel over governance in het vakgebied momenteel. Dan gaat het vaak over de data governance. En wij hebben eigenlijk in ons stuk aangegeven dat je ook je datastrategie, dat je daar ook een governance op moet toepassen. En wat houdt het concreet in? Dat je eigenlijk vanuit je hogere doelen, op een gegeven moment naar wat ga je dan doen en dan die use cases en dataproducten, dat je dat portfolio ook goed gaat managen. En met elkaar communiceren. En dat de impact van de dingen die je doet goed meet. Dus, want het zit allemaal in spreadsheets. De budgetten zitten in de spreadsheets. De plannen zitten ook in Word. De projectjes zitten in Jira. Maar het geheel, het algeheel, met ook de prioriteitsstelling, de stakeholders, de use cases en de value. Daar is eigenlijk geen omgeving voor om dat te managen. Dat gebeurt nog te veel ad hoc en ook niet systematisch. Dat mag meer een soort van echt een projectaanpak worden. Ja, net als je portfolio management voor
voor IT-projecten, business-projecten. Bijna een soort van boordachtige structuur. Ja, met afgevaardigden per project. Misschien ook qua onderwerpsgebied. Ja, net waar je in zit. Maar... Ja, dat zal helpen. En dat hebben we ook in het paper meegenomen. En dat is nou wel typisch iets dat ik denk dat de grote enterprises daar ook wel baat bij kunnen hebben. Portfolio management op een middelgroot bedrijf, dat is allemaal wel onder controle. Maar als je 500 tribes hebt en die allemaal bezig zijn met data engineering, dan moet je daar controle over krijgen. Echt de data offers opzetten. Ja, en dat is echt afhankelijk inderdaad hoe groot is die organisatie. Als je een vrij kleine organisatie hebt, dan heb je misschien niet eens. En hele kleine organisaties, die zijn nog niet eens bezig. Over het algemeen met een datastrategie. Nee. Hoe meer die grootte toeneemt, hoe groter dat wordt, dan begin je wel die behoefte te krijgen naar een datastrategie. En dan op een gegeven moment heeft het zo'n grootte dat je eigenlijk nog zo'n extra, wat jij uitlegt, nog zo'n extra ding nodig hebt. Om wel echt die vinger aan de pols te houden. Dat is echt die toegevoegde waarde te borgen. Ja. En je hebt tegenwoordig daar termen voor. Hè? Dat bedrijven ergens toch nog wat extra geld in stoppen en blijven stoppen. Omdat, volgens mij heet dat het sunk cost fallacy. Ik weet niet helemaal of dat de juiste term is. Wat komt erop neer? Dat men bang is dat ze veel in geïnvesteerd heeft. En dan, omdat er zoveel geïnvesteerd is, blijven investeren. Terwijl als je goed een stapje terugneemt en goed kijkt, dat je kunt beargumenteren dat het misschien beter is om te stoppen met iets. Ja, dat speelt natuurlijk ook wel mee. Hè? Dus het is moeilijk om te stoppen. Het is goed om te starten. Of te erkennen dat je een pad ingeslagen bent wat eigenlijk niet voldoende oplevert. Het legt ook wel dingen bloot dan. Hè? En daarmee ook wel verantwoordelijkheden. En, dat is denk ik een beetje de grote angst rondom governance. Dat mensen ineens dingen moeten en verantwoordelijkheid moeten tonen voor dingen die ze vinden misschien wel prima om te doen, maar om erop afgerekend te worden, dat is misschien een ander verhaal. Ja, nee, zeker. Dat kan het zeker meespelen. Dat kan ik me voorstellen. Ja, wat je dus ook veel ziet bij een datastrategie, als dat, je hoeft het niet eens datastrategie te noemen, maar bij verbetering dan van processen, want eigenlijk datastrategie dan boven hangt vaak, is, je ziet heel vaak dat dan, niet de lijken uit de kast, klinkt te heftig, maar wel dat er dan bepaalde problemen naar boven komen. Dat misschien een langere periode op bepaalde informatie is gestuurd, of misschien helemaal niet op die informatie is gestuurd, maar men wel het idee had dat dat gebeurde. En dat een datastrategie, verbeteren van datakwaliteit tot het niveau wat nodig is. En alle andere zaken die nodig zijn om je doel te halen met de data als ondersteuning. Je ziet dan heel vaak dat er nog best veel naar boven komt, die dan zaken die eerst op orde moeten gemaakt worden, data-eigenaarschap, dat niet geregeld is, dat er meerdere plekken staan waar die data huisvest wordt. Ja, je hebt het al eens eerder aangegeven, maar die basis op orde. Ik denk met elk project is het misschien zo, maar helemaal met een dataproject is echt heel belangrijk. Ja. Ja, want ik ben ook nog wel heel even benieuwd wat jullie binnen de bedrijven hebben gezien in die datastrategietraject. Want jullie hebben zelf ook meegedaan aan een datastrategietraject. Ik probeer altijd een beetje een soort van de spiegel te maken van de manager binnen een bedrijf. Wat maakt die mee? Hoe start die? Waar loopt die tegenaan? Misschien dat jij er iets over kan zeggen vanuit je achtergrond. Ja, misschien is het mooiste voorbeeld om iemand die wil starten met een datastrategie, maar nog niet helemaal doorkomt. Ja, als je wil starten met datastrategie, dan moet je eerst kijken naar je businessstrategie. Heb je die al opgesteld? Anders moet je er nog niet aan beginnen, zullen we zeggen. En ook daar zien we wel eens voorbeelden dat die businessstrategie ook niet altijd even zo expliciet goed is uitgewerkt. Dat voel ik ook altijd heel sterk. Dus daar moet je echt beginnen. En van daaruit kan je verder. Dus dat is sowieso 1. Dan is het denk ik ook wel belangrijk op een gegeven moment, als je het gaat hebben over data en de strategie, dat je de kennis ook een beetje gaat nivelleren van de mensen met wie je werkt en in het MT en directie. Dus vaak de mensen die met die data werken, die snappen heel goed wat dat betekent. Maar mensen in hogere echelons, die moeten dezelfde datataal ook gaan spreken.
En tot in de boardroom, zullen we zeggen. Dus dan is de kennis opdoen en verzamelen over wat is dan data, hoe kan ik de data management, dat is de bekende cirkel van D.N. Bok, hoe kan ik dat onder verdelen en die terminologieën en metadata, waarom is metadata belangrijk en wat is dat dan? Dus die kennisnivellering is ook heel erg belangrijk. Gewoon echt de geletterdheid. De geletterdheid. Ja. En dan ook nog een keertje een stukje cultuur. De verandering. Dus datastrategie aan zich is natuurlijk een houvast. Moet aansluiten op de businessstrategie. Maar dit soort onderwerpen zijn heel erg belangrijk. Ook al bij het opstellen van een datastrategie. Dat je daar op dat soort onderdelen, op die cultuur, de menskant, dat je daar ook op werkt. Dat iedereen begrijpt wat... En moet het ook echt onderdeel zijn van een datastrategie? Dus echt een stukje cultuur, vind jij? Nou, dat zeker. Ja, dat hebben we ook aanbevolen. Ja. Dus enerzijds de kennis. En daar speelt DAMA natuurlijk een hele mooie rol. Ja. Hè? Dus het Kennisinstituut voor data management. We zien steeds meer van onze klanten ook DAMA trainingen gaan uitrollen binnen de organisatie. Of vriend worden van DAMA. Ook heel belangrijk. Ook belangrijk. En die borrels zijn leuk. En de kennissessies die we doen met elkaar. Maar binnen de organisatie werken aan de datageletterdheid. Maar ook de attitude. Is super belangrijk. Ik kom zelf dan uit de software data management hoek. En we doen implementaties. Maar een tool kan nog zo goed en mooi zijn. Zonder de mensen, de organisatie, krijg je daar niet een succesvol project uit. Nee. Ja, dat onderwerp mensen en organisatie in combinatie met datastrategie zorgt vaak, er zit vaak een belangrijk aspect is een stukje weerstand die je dan tegenkomt. Weerstand voor verandering. Want wat je vaak ziet is dat pak een willekeurig project. Je kunt maakt niet uit waar het over gaat. Je hebt altijd mensen die daar verder mee willen. En je hebt ook een aantal mensen die daar heel sceptisch over zijn, over wat de toegevoegde waarde is van wat dat project nou gaat brengen. Dat kun je groter maken. Dat kun je omzetten naar een programma. Dat kun je ook omzetten naar een datastrategie. En misschien zelfs de organisatiestrategie soms, bij organisaties. En altijd... Wat ik dan heel erg, mijn voorkeur altijd heeft, is om dan gewoon te focussen op de can-do mentaliteit. Gewoon te focussen op het laten zien van die toegevoegde waarde. In het verleden, een aantal jaar geleden, heb ik dat ook meegemaakt. Toen werkte ik met een groep aan het opstellen van, gerelateerd aan een datastrategie, advisering daarop. En daar merkte ik heel erg weerstand van een aantal stakeholders. En van een aantal stakeholders dan juist niet. Die meegaande beweging. En wat dan heel erg werkt is methodisch werken. Gewoon heel concreet afspreken. Oké, dit gaan we nu doen. Doen wat je zegt. En zeggen wat je doet. Ja. Vaststellen wat je hebt afgesproken. En dan gewoon die toegevoegde waarde laten zien. Veel communiceren. Want vaak zit bij die weerstand vaak iets achter. Soms zit er een bepaalde problemen erachter die je gemist hebt en mee moet nemen. Of de ervaring dat je jarenlang allerlei veranderingen hebt meegemaakt. Waar niet de gewenste of de bedoelde resultaten uitgekomen zijn. Ja. Daar ontstaat ook weerstand door mensen. Ja. En vaak, in de basis helpt dan een gesprek. En als dat niet helpt, soms moet je er gewoon doorheen. En dan, wat je dan doet, is niet door die persoon heen natuurlijk. Maar gewoon uitvoeren. Gewoon laten zien dat het kan. En moet je ook wel een beetje letten om dan gewoon door te gaan. En niet heel lang met individuele mensen. En niet alles slaagt. Nee. Maar wat in elk geval niet slaagt, is wat je niet start. Dus start het. Een mooie levensles. Doe er wat. Nee, maar dat stukje change management. Dat is het eigenlijk. Is super belangrijk daarin. En er zijn ook allerlei mogelijkheden om de uitvoering van die datastrategie goed uit te voeren. Zoals bijvoorbeeld het doen van een maturity assessment van waar staan we. Even die thermometer erin.
Laatst was ik op een congres van Data Expo. En dat was heel leuk. Het was een bedrijf die gaf daar een presentatie. En die begon met een maturity planning. Zo van, dit is minder mature, midden mature en heel mature. Ja. En toen hebben ze een assessment gedaan. De eerste vraag was, waar denken jullie zelf dat je staat? En toen natuurlijk ergens in het midden. Zo zeggen. Bijna. Nee, dat viel nog mee. Ze waren heel mee. bescheiden. Maar uiteindelijk na die assessment zelf kwamen ze tot de conclusie. Ja, we zijn eigenlijk niet zo ver. Dus bewustwording is één. En dan ook een soort planning maken van gaan we stapjes maken. Niet te grote stappen. Je moet die stapjes ook echt wel achter elkaar nemen. Dat wil ik ook wel echt doen natuurlijk. En dan doen. En dus na zo'n assessment is het dan heel goed om een stappenplan uit te werken. Wat haalbaar is voor de organisatie. En dat op tooling, mensen, organisatie, data. Dat het gewoon dat je ook echt een plan hebt. Wat Henk zegt. Hè, je moet in die uitvoering gaan komen. En dan zie je op een gegeven moment, het gaat werken. Ja. En dan onder architectuur, dat is misschien ook nog een belangrijk, wat we ook in het strategy paper nog hebben opgenomen. Het werken onder architectuur is wel zo verstandig en helpt. Wil je uitleggen wat dat betekent? Ja, net als het bouwen van een huis. Dat je van tevoren een schets maakt van wat komt waar, hoe wil ik het opbouwen. Hoe wil ik het gebruiken? Contextdiagram doet ook een stukje. Contextdiagram daarbij. En dan heb je kan je data-architectuur in kaart brengen. Je oplossingenarchitectuur. Dus dat vormt een stukje toekomstvastheid. Van dat je jezelf niet op een gegeven moment in een bepaalde doodlopende weg aan het ontwikkelen bent. Dat is belangrijk. Hè? Dus vooruitkijken en dan puzzelstukjes gaan leggen. Ja. Denk ik. En wat ook heel erg helpt, denk ik. Misschien spreekt het ook weer vanuit dingen die je dan ziet. Niet overal zie je hetzelfde natuurlijk. Is die toegevoegde waarde focus. Dus stel je doet een maturity scan, dus een volwassenheidsscan van waar staat de organisatie op het gebied van data. Dat is heel leuk om dat te doen. Stel je brengt in kaart voor een bepaald dataveld of meerdere velden alle mogelijke opties die je hebt voor datakwaliteit. Dat is ook heel leuk om te doen. Maar waar leidt het toe? Ja. Wat is het doel? Ja. En dat is wel heel erg belangrijk om, ook met zo'n maturity scan, kun je inderdaad van niveau 1 naar 5 willen gaan. Maar wat brengt die verandering van niveau 1 naar 5 bijvoorbeeld? Van niets van weten van een specifiek dataonderwerp tot de expert erin zijn en tot daar heel goed in zijn, om het even te generaliseren. Ja. Wat brengt dat? En ik denk dat dat wel continu die return of investment wel een hele belangrijke vraag is. Ik denk dat je daar ook heel mooi dus weer ook je strategie als anker voor kan gebruiken, door ook weer dan niet door te slaan en dan elke keer terug te gaan van oké, maar dit is wat we willen bereiken. Wat moeten we doen? Maar we hoeven ook niet verder te gaan dan dat, want we hebben ook andere doelen van onze strategie. Ja, je hebt een budget, je hebt een resource pool en daar moet je het mee doen. En hoe ga je dat inzetten? Hoe ga je de prioriteiten leggen? Ja. En met name ook hoe ga je dingen die je start goed afmaken. Hè? Ja. Of stoppen, wat Henk al eerder aangaf. Als het een heilloze weg is, je bent halverwege, je komt tot de conclusie, gaat het toch niet worden. Afkappen dan moet je ook durven zeggen. Verlies durven nemen. Ja, dan ga je toch weer een klein beetje over dat cultuurstukje hebben. En dat is denk ik toch wel het lastige. Het is wel mijn favoriete onderwerp hoor. De databewustzijn, de cultuur en change management. Ja. Alleen dat is natuurlijk ook echt heel erg moeilijk. Want ik merk dat die moet je echt persoon voor persoon moet je die opbouwen. Ja. En een datastrategie kan je natuurlijk met een mooie club kan je dat gaan bepalen. En dan gaan we dat uitvoeren. Hè. Dat is dan gewoon van bovenaf gaan we zeggen dat we het zo gaan doen. Ja. Maar echt die change die moet echt per persoon moet die komen. Ja. Dit format is natuurlijk ook wel bedoeld om ieder persoon mee te nemen. Ja. Om ze te laten zien wat mensen zoals jullie tegenkomen. Dat je niet gek bent. Dus dat je komt dingen tegen. Ik vind ook geletterdheid. Ja, dankzij AI durven we nu te zeggen, we zijn nog niet geletterd. Want het is nieuw, een soort van nieuw. Dus iedereen durft te zeggen dat ze aan het begin staan. Ja. Bij datageletterdheid voel ik al heel sterk aan dat sommige mensen die vinden dat ze dat zouden moeten zijn. Dus doen ze maar alsof ze ertussen horen. Maar ze hebben eigenlijk nog nooit een training of iets anders gevolgd. Nee, en ik denk wel dat ook de nieuwigheid en ook wel een stukje kwetsbaarheid gewoon durven zeggen en laten zien van joh. En dat is dat stukje cultuur van het werkt niet.
we nemen ons verlies. Ja. Dan laat je ook zien van dat. En dat is goed. Dat is prima. Je mag ook aangeven dat je iets nog niet snapt. Of dat je niet begrijpt wat een datastrategie is. Of dat je een document erbij wil pakken. Ja, precies. Om die stappen te kunnen maken. Ja. Overigens is het dan ook zo dat, je gaf net aan, datastrategie ontwikkel je van bovenaf. Maar juist die input wel van de werkvloer. Van de mensen die... Met het bedrijf. Ja, het is wel goed om die input ook op te halen. En, want uiteindelijk moet je ze ook meekrijgen in zo'n strategie. En daar zit ook heel veel kennis. Dus je moet het niet vanuit een ivoren toren gaan schrijven. Nee, je moet de werkvloer op en horen wat er speelt. En dat meenemen, denk ik. In je... Ook weer een mooi excuus om elkaar op te zoeken. Ja, Zo is lagen. Ja, ik was aan het graven terwijl je dat vertelde. Dus als ik aan het graven, het zoeken van is er een situatie waarin je meegemaakt hebt dat een datastrategie echt puur van hoog over, vanaf strategisch is beschreven, zonder echt de operationele laag mee te nemen en de tactische laag weinig. Is er eentje die dan ook zijn succes behaald heeft? Ik kan mezelf dus geen voorbeeld bedenken waarin je dat echt behaalt. Want je gaat dingen missen. Ja. Dus je gaat gewoon, je gaat eigenlijk, echt een mooi stuk, een mooi document hebben die je misschien maximaal als een schilderij kan ophangen. Ja. Maar het wordt niet gedragen dan. Nee, het wordt niet gedragen. Dus hoe krijg je dan die cultuurverandering voor elkaar die nodig is? Ja. Kijk, wat er wel bijvoorbeeld tegenwoordig nu in de markt is, zijn mensen en bedrijven die helpen voor die datageletterdheid en die daarvoor ingezet kunnen worden. Ik zie dat ook voorbij komen op professionele netwerken. Ja. En dat is denk ik ook wel een mooi gat wat gevuld wordt, die in de afgelopen jaren meer zichtbaar is en ontstaan is. Ja. En dan het mooie gat wat natuurlijk, Jaap, jij natuurlijk vult vanuit jouw bedrijf. Met de hele structuur voor die grote organisatie ook echt. Ja. Van start tot eind. En het gat wat de consultants dan weer opvullen. Maar daar zit dus ook een stukje gevaar in. Stel dat je als consultant bij een organisatie zo'n datastrategie schrijft. Kun je heel capabel in zijn. Kun je heel goed in kaart brengen. Ja. Maar als je een stuk hebt wat daarna wordt een handover plaatsvindt en daarna niet echt gedragen wordt, dan belandt hij gewoon op de plank. Ja. En dat is denk ik wel heel mooi om iets te maken, maar ook het uitvoeren te doen. Ja, precies ja. Daar heb ik in het verleden veel ervaring mee gehad dat ik organisaties hielp met een strategie, maar ik wilde ook wel aanblijven om te helpen implementeren. Want daar krijg je dan weer de extra informatie voor de volgende keer. En dan is het ook leuk om te zien dat je iets in de praktijk kan brengen. Dus te gekscherend, maar dat is al 20 jaar geleden hoor, noemden we onszelf resultants. Een stukje consultie, maar dan ook mee om de waarde eruit te hangen. En echt als de oren binnen de organisatie. Ja. Resultants. Dus consultant en gefocust op resultaat. Results. Zo'n soort combi. Ja, dat was 20 jaar geleden, dat snappen we niet meer hoor. Nou ja, ik vind het wel. Maar heel veel dingen vanuit het verleden, die zijn ook wel weer heel erg toepasbaar voor huidige vraagstukken. Dat zie je ook elke keer wel weer terug. Ja, precies. Ja. Ook bij bijvoorbeeld dataproducten ontwikkelen. Nu iedereen is los op dataproducten momenteel. Dat is echt wel ook weer het nieuwe modewoord. Maar het is ook wel logisch. Want zoveel data-engineers zijn bezig met datasets klaar te zetten en voor gebruik. Maar daar moet je wel afspraken over maken. En dataproducten moeten aan bepaalde eisen voldoen. Qua kwaliteit, metadata, security. Dus je moet ook een bepaald doel dienen. En het doel, en het voorbrengen van zo'n dataproduct. Het is ook een lifecycle. Je ontwerpt met bepaalde uitgangspunten. Dan ga je dat maken en dan ga je het in productie nemen. Dat is eigenlijk een soort softwareontwikkelproces. En nu komen we erachter van, we hebben de datateams allemaal op pad gestuurd, zullen we zeggen, om producten te ontwikkelen. Maar we hebben eigenlijk die roadmap, die lifecycle niet goed meegenomen. En ook niet geautomatiseerd. Dus dat is dan de volgende stap weer om dat voor elkaar te krijgen. De governance van die lifecycle van dataproductontwikkeling. Maar dus in de softwareontwikkelmarkt een gegeven dat zo ontwikkel je gewoon software. Dus, anders doe je het niet. Anders doe je het niet. Dus die lessen vanuit andere vakgebieden toch weer even toetsen en meenemen in dit datavakgebied. Is ook een eye-opener. En kan
heel veel weer bijdragen. Dus ook voldoende af en toe even terugkijken hoe deden we dat op andere vakgebieden. Dat is ook wel het mooie aan ervaring. Hoe meer je opdoet, hoe meer spiegels je ook ziet vanuit andere vakgebieden. Ik sprak laatst ook iemand die vooral in de softwareontwikkeling zat. Ja. En die was nu in de data, of die is nu in de data gaan werken. Ja. Echte datamanagementvakken, die zag ook heel veel parallellen. Ja. Dus dan mooi als je dan zo'n gesprek, waarin ik eigenlijk een beetje vanuit mijn datamanagementbril, hij een beetje vanuit de ontwikkelingsbril, dan toch weer samen op dingen komt. Maar eigenlijk is het bijna hetzelfde. Ja. Sommige onderdelen natuurlijk. Ja. En je kunt heel veel van elkaar leren. Je kunt heel veel dingen van datamanagement daarop toepassen, maar ook juist weer andersom. Nou ja, dat zie je inderdaad wel. En wat misschien ook een interessant onderwerp is die Jaap natuurlijk net al aansneed over dataproducten. Maar daar een parallel te leggen tussen dataproducten en een datastrategie is wat je ook steeds meer ziet nu, is zaken zoals data spaces. Eigenlijk omgevingen zijn dat, of waarin data beschikbaar is, overkoepelend. Ook bij overheidsorganisaties zie je dat. En wat denk ik ook een stukje de praktische actualiteit, toepasbaarheid laat zien van onze datastrategie handreiking, is het stukje die Europese datastrategie. Want je hebt natuurlijk de Data Governance Act, je hebt de Data Act, je hebt nu ook een Europese datastrategie. De EU AI Act, Ja, struikelwoord. dus er zijn zoveel zaken die hoog over, dus niet alleen boven in je organisatie, maar ook Europees gezien prioriteit krijgen. Meer richting dat digitale. Ja. En uiteindelijk moet dat allemaal naar de praktijk vertaald worden. En dat is denk ik ook ons stuk. Ja. Om te kijken van oké, hoe pas je het nou toe? En natuurlijk is de handreiking, het staat niet helemaal uitgewerkt. Het is een handreiking. Ik ben gewoon heel benieuwd. Hoe de markt naar kijkt. Het is een hele mooie afsluiting. Ja. En daarbij dan ook nog 1 keer de oproep. Ga hem downloaden. Ja. Neem alsjeblieft contact op met feedback. Ja. En als je een klein beetje hulp nodig hebt om op te starten, dan mag je stiekem ook wel even contact opnemen. Zo. Toch? Dankjewel. Dank jullie wel. Dankjewel, Sonny.